Wij gaan 27 november hier staan met een markkraam, samen met een aantal vrijwilligers. En dan is eigenlijk de bedoeling dat onze leden, maar goed, dat kunnen ook mensen uit de buurt zijn. We zitten natuurlijk midden in een woonwijk. Spulletjes gaan inzamelen voor de voedselbank. FC Purmerend gaat dat organiseren. En de brandweer gaat daarin ondersteunen. Middels een voertuig, een aantal mensen. We leveren de kratjes. Ik denk wel dat dat nodig is. Als je kijkt naar hoeveel gezinnen of alleenstaande mensen kan ook nog... Ja, vooral tijdens de feestdagen valt het misschien extra op, maar ook buiten de feestdagen om niks hebben. Nou, André Siebeling die is eigenlijk begonnen met het connecten samen met de voedselbank. Om te kijken of wij als brandweer ook iets konden betekenen daarin. Ja, kijk, als je ziet dat er 120.000 mensen in heel Nederland dus al niks hebben, normaal gesproken. En met de feestdagen op komst, Sinterklaas, Kerst, Oud en Nieuw, als al die mensen dan nog steeds niks hebben... wij zeg maar als gewoon gezin zelfs nog eten weg gaan gooien. En zo is dat eigenlijk gaan rongen, 4 jaar terug. En daar heb ik me eigenlijk bij aangesloten omdat ik me daartoe aangetrokken voelde om iets te doen. En nou, de voorbereidingen starten begin november. En 15 november gaan we dan los tot 15 december. Het onderwerp trekt me ook persoonlijk aan, ja zeker. Want ik heb ook mensen in mijn omgeving gehad die iets minder hadden dan de rest. En ik ben sowieso wel iemand, als ik zie dat iemand het iets minder heeft, vind ik het belangrijk om diegene dan ook iets te geven. Dus ja, het onderwerp spreekt me zeker aan. Ik vind het heel belangrijk, alleen je merkt dat het steeds zwakker wordt. Het samenlevend gevoel hebben. Soms is dat wel jammer. Want als je het met z'n allen doet, dan kom je er ook en dan kom je ook veel verder. Mijn betrokkenheid bij de voedselbank is dat ik vind dat mensen te weinig voor elkaar doen. En ik vind dat je in deze tijden waar iedereen het moeilijk hebt en vooral veel gezinnen die het moeilijk hebben, dat je elkaar daarin moet steunen. Ik geef het zeker door aan mijn eigen kinderen om ze er ook in te betrekken waar ik mee bezig ben. En zelf op de scholen bij de kinderen van mij wordt ook ingezameld. Die doen daar ook aan mee, actief. En mijn vrouw die doet actiever mee, eraan mee, maar dan buitenaf. Die zit niet in de harde kern zeg maar die gaat wel met me mee om de spullen op te hangen die ingezameld zijn bij scholen. Nou, wat zoeken wij? We zoeken langhoudbare producten. Soep in blik, spaghetti, macaroni, rijst, dranken, niet alcoholisch. Daarnaast wasmiddelen, zeep, tandpasta, tandenborstels. Geld is ook van harte welkom. Daarmee gaan we naar de groothandel, gaan we in het groot gaan we dingen inkopen. En het maakt niet uit of het voor bekenden is of voor wereldvreemden. Iedereen heeft het recht om te eten. Nummer 1. Nou, de dag gaat er als volgt uitzien. Er komt een tankautospuit. Dus dat is zo'n auto als achter me staat. Kunnen kinderen ploegen mee op de foto. Er zijn 2 collega's van de brandweer. Die gaan eventueel wat uitleggen over de voedselbank, over de brandweer. Dus natuurlijk een 1-2'tje tussen kinderen en brandweer. Dat is ook altijd spannend. En je probeert de ouders ervan overtuigen van, breng wat naar de voedselbank. Dus het is een mooi samenspel. Ik zet me graag in voor de maatschappij en daar hoort dit ook bij. Er zijn voor elkaar in moeilijke tijden. En niet alleen als het leven leuk is, maar ook als het minder gaat met mensen. Brandweermensen zijn sociale mensen, anders kun je dat vak niet uitoefenen.